4 oktober 1947. Beelden uit de haven van Amsterdam. Vanaf de boeg van zijn schip filmt scheepsarts Piet Kraan hoe hij door verschillende sleeboten het Noordzeekanaal wordt opgetrokken. Hij staat op de boeg van de Willem Barents. Hij en de bemanning maken zich op voor een reis naar het Zuidpoolgebied om daar op walvissen te gaan jagen. De mensen aan boord van dit schip zijn zo vlak na de oorlog ware volkshelden. De oorlog is net voorbij en er is gebrek aan alles. Ook aan primaire zaken als oliën en vetten. Geld en middelen ontbreken om deze onontbeerlijke grondstoffen ergens te kopen. Dan halen we het zelf. In rap tempo wordt de Nederlandse Maatschappij voor Walvisvaart opgericht. Een schip wordt omgebouwd en binnen de kortste keren gaan ze op weg. Voordat ze het ruime Sop kiezen, zullen ze de sluizen van IJmuiden passeren. Hoe populair ze wel zijn, blijkt op de kade. Daar staan honderden landgenoten. Landgenoten voor wie de boot en haar bemanning het eerste tastbare symbool van de naoorlogse herrijzenis van Nederland vormt. Ze staan voor aanpakken en hoop. Hoop op een betere gezondheid, die dankzij die oliën en die vetten zeker zal komen. Onder de bemanning nogal wat Zeeuwen. Piet Kraan zal zich na dit walvisavontuur vestigen als chirurg in het Vlissingse Bethesda ziekenhuis. Albert Veldkamp uit Vlissingen zal jarenlang de stuurman van het schip zijn. Zuidwaarts gaat de reis, langs de Canarische eilanden. In gestaag tempo richting Kaapstad. Onderweg wordt er hard gewerkt. De scheepsvloer, kabels en touwen worden geschikt gemaakt voor de komende jacht. Dan passeren ze de Evenaar. Traditiegetrouw wordt er uitvoerig bij stilgestaan. De bootsman is uitgedost als Neptunus en betreedt hier met zijn gevolg het dek. Hij is de god van de zee en iedereen die voor het eerst de Evenaar passeert, zal hier door hem gedoopt worden en krijgt op die manier toegang tot zijn rijk. Zijn komst gaat gepaard met rituelen zoals het insmeren met vieze smurrie en het symbolisch kaalscheren, eindigend met een worp in een reinigingsbad. Nu mag hij voortaan het rijk van Neptunus betreden en alle zeeën bewaren. De reis gaat verder zuidwaarts. Boven de golven zijn albatrossen te zien, voorboden van een naderende kust. Zeker de Zeeuwen aan boord kijken hun ogen uit. Niks, geen duinen of dijken. Wel enorme bergen zoals de Tafelberg met de Duivelstop. In Kaapstad wordt afgemeerd en kan de bemanning na weken varen weer eens aan wal. Dat is wel even iets anders dan de Vlissingse Paul Krugerstraat of de Westkappelse Zeedijk. De bemanning van het schip, zo'n 300 man, neemt bij het vertrek het land goed in zich op. Het zal zo'n 4 maanden duren voordat ze opnieuw land te zien krijgen. Dit komt zeker de Zeeuwen bekend voor. Om Kaapstad te verlaten hebben ze net als bij Vlissingen gebruik moeten maken van een loods. In Kaapstad voegen zich bij de Willem Barents een 10-tal kleinere schepen. Het zijn de jagers. Deze boten worden gebruikt om de walvissen te vangen. Ze worden bemand door Nooren. Die zijn in die tijd veel meer ervaren in de walvisvangst dan de Nederlanders. Scheepsarts Kraan levert ons fraaie beelden als ze in de buurt komen van de 40ste breedtegraad. Een gebied waar het altijd stormt en dat in zeevaartkringen bekend staat als de Roaring Forties.
Drijvende stukken ijs. Ze zijn nu op de plek van bestemming. Het is december, de zuidelijke zomer is begonnen. Het ijs smelt en er komen veel voedingszouten vrij. Daar leeft het plankton van, dat op haar beurt weer het hoofdvoedsel is voor kril. Een klein garnaalachtig diertje. De belangrijkste voedselbron voor de walvis. Deze zijn in dit jaargetijde hier in grote getalen aanwezig. Tijd voor de jagers om in actie te komen. De walvissen hebben eigenlijk pech. Ze hebben longen en moeten daarom steeds boven water komen om adem te halen, waarmee ze hun aanwezigheid verraden. Bovendien zwemmen ze in scholen en vormen zo een makkelijke prooi. Als de harpoenier zijn werk goed doet, raakt hij de vis onder de linkerborstvin. Daar zit het hart. Op de afgeschoten harpoen zit een granaat die in de hartstreek ontploft, waardoor de vis vrijwel onmiddellijk sterft. De lijn met daaraan de prooi wordt ingehaald. Als de walvis langs zij ligt, planten ze er een vlag op en aan de staart binden ze een boei. Via de telegrafische verbinding wordt aan de Willem Barents het nummer van de vangst en de positie doorgegeven. De jager vertrekt op zoek naar een volgende prooi. Een zogenaamd boeischip krijgt de positie door van de geschoten walvissen en die brengt de kadavers naar het moederschip de Willem Barents. Via de slipway wordt de vis aan boord getrokken. Het is aanpakken geblazen voor de bemanning. Er moet snel gewerkt worden, want het gaat om een beperkt houdbaar product. De vis moet binnen 30 uur verwerkt worden. De verwerking komt erop neer dat alle spek in stukken wordt gesneden. In de ruimte onder het dek staan 12 kookketels waar het spek onder druk wordt uitgekookt. De olie die hierbij vrijkomt is walvisstraan, de grondstof voor de margarinebereiding. De fileerders, die ze flensers noemen, hebben allemaal spijkers onder hun laarzen, want het dek van het schip is letterlijk spekglad. Halverwege de expeditie komt de Meidrecht langs zee. Een tanker die brandstof kon brengen en gelijktijdig de tot dan toe gewonnen walvisstraan inlaat en naar de margarinefabriek in Rotterdam zal brengen. Gedurende de hele expeditie zullen ze zo'n 1300 walvissen vangen en verwerken. Eind maart. Op het water zien we het zogenaamde pannenkoekijs. Allemaal ronde stukken ijs. Het begin van het dichtvriezen van de zee. Dat betekent wegwezen. Het einde van het vangstseizoen. Naar huis. Tijdens die thuisreis wordt het schip van top tot teen grondig gereinigd en zo nodig opnieuw geverfd. Door het stoom, de spek, de rook is alles vet geworden. Begeleid door de jagers stomen ze op richting Kaapstad. Op het dek de grote schoonmaak. Op de heenreis hadden ze een houten beschermlaag op het dek aangebracht. Hier op de terugreis wordt die weer verwijderd en gewoon overboord gekieperd. Opnieuw de Roaring Forties. Nadat ze in Kaapstad hebben bijgetankt, de Afrikaners naar huis hebben gebracht en afscheid hebben genomen van de jagers en de Noorse bemanning, gaat het richting thuishaven. Onderweg volop vermaak tijdens de traditionele sportdag aan boord. De Engelse krijtrotsen. De reis zit er bijna op. Onze filmer Piet Kraan zal hierna aan nog 1 expeditie meedoen. Daarna trekt hij met zijn gezin naar Vlissingen.